Boer Catharines Veninga van Oudeboorn is blij dat zijn stal met zijn vee behouden bleun is na de grote brand die het 19 de Wemborkerij volslijn vernielde. Op het stuit van de brand wie er net in thuis, de familie wie in Mechelen. Ze jaren pas van de brand doet Borlje het op social media melden. Hoe het vee ziet er het meest in. De borden die in de kelder eruit halen, ze er dan per hin uithalen. De ponies die hier zal je los, die zitten in het oorgebouw, maar die hebben ze lang niet laten. Nou ja, toen werd nog een kwestie van, nou ja, kon ze de stal behouden of net. Maar de wind die stond op zich gunstig en weer op een gegeven moment kwamen ze van de stal, die kon ze wel goed weer houden en het feit dat hoorden er net uit en nou ja, dat was mijn grootste zorg. Veninga is een optimist. Er wienen al plannen voor een verbouwing van een pad van de plaats. Nou kan alles vernijd worden. Dat het fut is, dat is sneu, maar ik heb nou iets van, ja, nou moet je organiseren en schakel je van ik moet hier aan denken, daar aan denken en je zoekt wat vooruit van hoe zullen we dit doen, dat doen. Ja, en dat is mooi. Ja, wel in een trieste situatie misschien, maar wel van, hey Ping, ik moet hier aan denken, daar aan denken.